om het voor die mensen mogelijk te maken om toch hier naar het kerkhof te komen en ja, een plek te hebben waar ze met hun verdriet heen kunnen. Ja. Annemie Holla is zelf de zus van een broertje dat na 1 dag overleed. Hij heeft gelukkig wel een graf op de Venlose begraafplaats waar ze naartoe kan gaan om hem te herdenken. Zo'n gedenkplek gunt ze ook haar lotgenoten. Ja, want ik realiseer me dat, ja, hoe fijn dit is en dat er zoveel mensen zijn die eigenlijk hetzelfde hebben meegemaakt, maar die hun kindje dus af hebben moeten geven bij de poort van het kerkhof en waar dus ze weten niet waar het kindje begraven ligt, wat er met het kindje gebeurd is en ja, die mensen hebben niet zo'n plek om naartoe te gaan. Annemie heeft de plek waar haar broertje begraven ligt in 2002 kunnen opsporen, met behulp van de beheerder van de begraafplaats. Omdat hij niet gedoopt was, mocht hij dus niet officieel in een officieel graf. Hij is blijkbaar wel geregistreerd geworden bij de gemeente. En daardoor hebben we later toch de plek kunnen lokaliseren waar die precies ligt. Sindsdien ligt er een tegeltje dat herinnert aan Frans Holla. Een plek waar Annemie nog altijd vaak komt, maar zo'n gedenkplek is niet iedereen gegeven. Ouders van kinderen die tientallen jaren geleden zijn overleden, weten vaak simpelweg niet waar hun kind begraven ligt. Ja, gewoon het idee dat mijn ouders niet hebben kunnen rouwen en ja, ook eigenlijk nooit op zoek meer zijn gegaan naar die plek waar het kindje lag. Ja, is het toch zoiets van, ja, ik ben blij dat ik dat nog wel kan. En dat hoopt Holla andere lotgenoten ook een klein beetje te kunnen bieden, door middel van een monument. Ze wil in contact treden met lotgenoten en een kunstenaar die het monument zou willen maken. Ze hoopt dat het monument de nabestaanden een klein beetje troost biedt bij gebrek aan een graf. Wij hebben ergens geluk gehad en het is gewoon een hele troostrijke plek. Een plek waar ik ook heel vaak kom. En ik zou het gewoon heel fijn vinden om ergens op het kerkhof hier een plek te kunnen creëren waar die mensen met hun verdriet heen kunnen. Want je ziet vaak gewoon dat ja, ook na 20, 30, 40, 50 jaar dat verdriet pas naar boven komt.